Het wordt zijn om de flanken van zijn nieuw. Zal sowieso aan boord komen. Ja. De show van Lauwhof. En die hebben als motto: veel pakken dat wat weer op. Ja, op het antwoord staan is het ja. Oké. Nou, is het zo nog. Ja. En dan hebben ze nu. Ja. Motto geschreven. En ik vind William ook. Ja, als acteur. Je doet mee met het toneel? Ja. Als wie? Als wat? Iedere keer wisselen. Dus ik heb een keer blauwe uniform aan, had ik ook gezien met de optochten van Zusteren.
Messi inzettert. En dan komen we springen en zwaaien. Op 1. Op 2. 1, 2. 1, 2, 3, we springen! Hij zit er in loop. En jij staat op los. Allemaal naar links. Allemaal naar links. En zo moet je eens de kiezen in je dood. Weegt en herleut, zelfs nog angsten. Lukt de rest van Kali. En los in mijn staal. Terug de ganse zaal. Allemaal naar links. Allemaal naar links. Eventjes op de markt staan. Ben je zo goed? Wat is hij dan? Oh, wat is die film? Wat met gedaan aan de KVL? Ja, hij is gezien.
Je weet het toch, hè? Sinaasappelen. Ja, appels. Appelsine. Appelsine, ja. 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 Asselzaak, ja. Asselzaak is slecht gedaan. Ja. Alles voorbij. Ja. Oh. Oh, ziek. De verloren durpeleer. Verloren durpeleer. Och, dat is karon. Ja, met de steek. Dat is karon. Dat is niet goed. En ook een Venezuela. Net de mes. Dit uitpakt echt niks. Uitpakt echt niks. Alweer het gewonnen met de ja, gewoon dan toch niet. Gewoon even met alle fondsen. Dit al eigenlijk. Alles zoete kaas. We hebben alle het grootste deel van het masker rijdt op en af. In dat kleine auto zit al. Echt zo zien. Ja.
zien, hè? Ja, punt! Ik vind het wel vandaag, man. Ik vind het wel vandaag, Marjon. Dat nee, radio. De tocht vol Barsum en Veren. Kom straks. En ook in het centrum Sittard. Dunne snogen, appelsien. Zij wordt meegenomen in de KVA, de kinderen vastelavond, niets. Appelsine! Moes! Ja, heel veel ben je zo kwijt.
beetje muziek. Neem dat been. Dit is het goede been. Onduidelijk is het. Heel onduidelijk is het. Ja, zeker wel. Goed bezig. Houd hem maar open, hè, joh.
krijgen een mooie stekker. Kom maar doorlopen en dadelijk zijn de stekkers op. Kijk nou af, hou op die kant en het afgelopen, dus hou op die kant. Voordat we op de kant houden en dan is het eentje met de stekker. En dansing. 2, 1.
de familie Julius van November. Dat is een schitterende Prins World finish.